Je sjocht het net vaak. Voetballers die het haarzelfs ook naast de sport ontwikkelen willen en er nog bij werkje. Cambuurkeeper Xavier Maus docht dat bij een accountantskantoor in Ljouwert. Ik werk hier parttime als fiscalist bij Deloitte in Leeuwarden. Dat doe ik 10 uur per week naast het voetballen. Ik zit voornamelijk in de belastingen voor inkomstenbelasting en vennootschapsbelasting. Dus voor de bedrijven en de personen. En daar adviseren wij, mag ik zeggen, overal waar ze tegenaan lopen en wat zij van plan zijn. Het bedrijf zit in de Achmea Tour in Ljouwert en van de 11e etage had je een prachtig uitzicht hoe de stad. Ja, daar verderop zie je het stadion. De combinatie tussen voetbal en werk bevalt Maus goed. Voetbal stiert vanzelfs voorop. Maar ook uit belastingadvies Jaan helpt er een soort willen. Het ene is echt een uitlaatklep voor het andere. Op het moment dat je heel druk bent met voetbal, is het soms wel even lekker om je gedachten te kunnen verzetten. En op het moment dat je wat drukker, je had een tentamenweek, dan was het heerlijk om na het leren eventjes weer lekker het veld op te gaan. En je blijft toch bezig, je blijft je ontwikkelen, weliswaar wat meer met je hoofd, maar ik denk dat dat alleen maar kan helpen bij het voetballen. En hoe het voetballen had Maus dit seizoen net een soort te kleien. Hij is verkeersend de tweede beste keeper van de competitie en onderscheert hem met geweldige reddings. Oh, uiteindelijk een scrimmage en dan komt dit hier toch de neef en Maus. Wat een keeper is dat! Hij pakt hem gewoon weg en hij doekt ervoor en hij gooit zijn lichaam ervoor en hij pakt hem. Individueel gaat het dus hartstikke goed. Maar met het team hier Maus op meer hopen als het ziende plak in de eerste divisie. Het enige jammer is, als team zijn we te wisselvallig geweest. We hebben hele goede wedstrijden met hele matige afgewisseld. En uiteindelijk nog moeten strijden voor een play-off plek. Gelukkig is dat gelukt. Dat is natuurlijk, dat was het minimale wat we moesten halen en dat hebben we gedaan. Maar ik denk dat in ieder geval een club als Cambuur dat beter kan en beter moet. Maar de play-offs binnen vol helle en die zetten Joen uiteen. Ondertussen gaat ook het werk bij het accountantskantoor terug. De vraag is alleen nog, hoe lang nog? Want, trots zijn goede prestaties, is er interesse van Maus van orenclubs. Vrijdag hebben wij Henk de Jong en Sander van der Heijden in de uitzending. Ben jij volgend seizoen actief onder hen? Nou, ik sta nog onder contract, dus ik heb nog een doorlopend contract en het is nog vrij vroeg. Er is nog niet echt een grote keeperscarousel op gang gekomen. We hebben nu nog de play-offs en het blijft voetbal en je weet gewoon niet hoe het loopt. Op dit moment zijn er geen concrete dingen en heb ik gewoon nog een contract bij Cambuur. Dus ga ik er gewoon vanuit dat ik volgend jaar bij Cambuur zit. Maar ja, het blijft iets geks, de voetbalwereld, en het kan allemaal snel gaan.